En zover, we gaan in opname of we gaan in uitzending zoals je het maar wil. Dit is de tafel van de vooruitgang en die kom je werkelijk overal tegen in het land tegenwoordig. Is van Sublime FM. Ooit is het bedacht door het nieuws van de vooruitgang. Een rubriek zomaar op een radiostation met fresh jazzy sounds. Waarin we eigenlijk mensen willen inspireren in het land. Om ook inspiratieve, goede berichten mee te geven. En er is een tafel van de vooruitgang uit bedacht. En die reist rond door heel Nederland. En vandaag natuurlijk staan we dan op het WK Hockey. En daar zit Mr. WK Hockey zit er al aan tafel. Die is een van onze tafelgasten. We gaan aan tafel, zoals dat heet. En vandaag praten we over iets heel bijzonders. We praten eigenlijk over 2020. En we hebben een echte excellentie aan tafel. Excellentie, welkom aan deze tafel. U bent minister-president van Aruba, Mike Eeman. En u maakt eigenlijk een prachtige tocht door het leven waarin u probeert mensen te verbinden aan een droom. Want daar gaat het over. We praten daar straks eventjes uitgebreid over verder. Johan Wakkie, welkom. Hartstikke goed dat je ook bij je aan tafel wil zijn. Je bent een verbinder. Je hebt inmiddels dubbel zoveel mensen weten te verbinden aan het hockeyspel. Ja. Daarom hebben we ook aan deze tafel gevraagd. Misschien kan je vanuit die optiek wel eens even ons helpen te verbinden aan Aruba en aan die droom van Aruba. Naast jou zit Ton Raaphorst, directeur van grasdivisie van Ten Kate. Van de Koninklijke Ten Kate moet ik zeggen. Het is een koninklijk bedrijf. Maar inmiddels liggen de kunstgrasvelden niet alleen in het Kyocera-stadion, maar liggen werkelijk overal. Ja. Over de hele wereld, hè, Ton? En ook zelfs op Aruba. Daar praten we straks ook even verder. En wat jullie met het onderwerp ook hebben, met dat verbinden en met in de toekomst kijken, is dat jullie ook zo naar je eigen product echt aan het kijken bent op dit moment. Toekomst is ook toekomstgericht denken over je product. Tegenover mij, nou ja, wij kennen elkaar al een lange tijd. Erik Hallers is ondernemer. Betrokken bij de zender, bij Sublime FM. En wij maken samen een soort zoektocht naar wat kunnen we nog meer doen met fresh jazzy sounds. En hoe kun je mensen nog meer verbinden met het woord, onder andere vooruitgang. Welkom. Excellentie. Er was ooit een droom. 2020 Aruba op de kaart zetten. Het is niet zo lang nog voordat het 2020 is. Maar wat is de droom? Kunt u die nog eens een keertje herhalen? Nou, Aruba op de kaart zetten. Aruba is al op de kaart gezet. Is al op de kaart gezet, maar met de droom. Met de droom. Eigenlijk is het ontstaan uit wat u net noemde. De drang en de wens naar vooruitgang. En vooruitgang niet in de zin zoals we dat in de dagelijkse westerse leven kennen. Van puur op basis van cijfers en economische resultaten. Maar ook meer op basis van welzijn. En op Aruba zouden we zeggen happiness. Wij zijn een eiland die heel snel gegroeid is over de jaren. We zijn in een korte tijd gegaan van 200.000 toeristen naar 1,5 miljoen toeristen. Van 2000 hotelkamers naar 1,5 miljoen toeristen die Aruba bezoeken. En we hebben uit die vooruitgang gezien dat het niet altijd vertaald kon worden, ook in welzijn van de burgers. Dus 5-sterren hotels zijn niet altijd 5-sterren scholen en 5-sterren wijken en 5-sterren levenskwaliteit voor de burgers. En uit die analyse hebben wij besloten dat wij niet voor kunnen gaan met business as usual. We moeten zoeken naar een ander model waarbij je de vooruitgang meer ook kan verbinden aan welzijn voor de gemeenschap en ook op een manier dat duurzamer is. En binnen die visie hebben wij ook het traject vastgesteld van 2020 wil Aruba volledig duurzaam zijn op het gebied van energie. Wij hebben nu al de eerste 20% binnengehaald. We hebben een windmolenpark op Aruba. Dat levert 20% van de totale energiecapaciteit op Aruba. De volgende windmolen wordt binnenkort gebouwd. In 2015 is die klaar. En we hebben een enorme grote zonnepanelenpark. Dat is ook nu in aanbouw. En we zijn eind 2015, begin 2016 al op 50% van de totale capaciteit van de energie op Aruba gebaseerd op alternatieve energie. En de droom is om 2020 volledig duurzaam te zijn, maar ook in sociaal-economische zin. Wat je hier kan proeven een beetje vandaag. En ik heb enorme waardering voor wat ik hier zie aan de activiteiten om deze belangrijke World Cup van de hockey. Want ik zie mensen bij elkaar, ik zie verschillende generaties. Ik zie gemeenschapszin, ik zie solidariteit en een sfeer van we doen dit samen. En dat is ook de droom. Ziet u dat ook als een taak om mensen te verbinden? Ja, is dat want de droom uitspreken is één, dat doen velen. Ja. Velen dromen ook hardop, maar velen krijgen het niet voor elkaar.
Nee. Maar u denkt het wel. Onze een droom van een duurzame samenleving is ook een samenleving waar het gevoel van wat we voor elkaar betekenen. Dat wij medemensen zijn, dat wij betrokken moeten zijn tussen generaties, jong en oud, rijk en arm. En ook tussen verschillende wijken, rassen. En dat is wat je toch op zo'n klein eiland wat misschien sneller kan doen. Wat misschien ook anderen zou kunnen inspireren. En inspireert het al de eilandbewoners? De eilandbewoners zeker, maar ook internationale organisaties. Zoals? Carbon War Room van Richard Branson heeft Aruba omarmd voor deze visie. Ik ben deze dagen in Nederland. Helaas moet ik zeggen dat ik voor u ben gekomen voor de hockey. Nee, maar om afscheid te nemen. Voor iets even groot en belangrijk is. De heer Wiebe Okkels heeft eigenlijk de laatste 2 jaar van zijn leven geïnvesteerd in Aruba en in de droom. Ik heb in 2010 Wiebe Okkels benaderd omdat wij de eerste Green Conference hadden op Aruba. En we hadden Al Gore als keynote speaker. En ik zocht, want Aruba wilde ook heel graag continenten verbinden. En ik zocht naar de Al Gore van Europa. We hadden de Al Gore van Amerika. En de Al Gore van Europa om ook keynote te geven op onze eerste Green Conference. En zo ben ik bij de heer Okkels terechtgekomen. Ja. En sindsdien zijn we vrienden en partners geworden op dit traject. Ja, en morgen moet u afscheid nemen van hem. Morgen nemen we afscheid van hem. Nou, maar wel fijn dat u in ieder geval, misschien wel in de geest van, maar in ieder geval namens hem misschien ook wel hier zit te praten en misschien minstens met zijn energie. Het gaat over verbinden, het gaat over een droom realiseren. Dat spreekt jou ook aan, Johan. Het is op een heel ander gebied eventjes. Maar we praten over 2020. Aruba ken je. Ja, ben je ben al geweest ook. Ja, ook al geweest. Ja. Wist je dat? Ken je deze droom? Nou, ik krijg het blad van Aruba elke 3 maanden in de bus. Dus dan zie ik geloof ik op de 35 pagina's alle zijn dromen voorbij komen. Dus ik weet ervan, ja. Hey, maar goed, straks ben jij klaar met dat hockey. En jouw droom is dan verwezenlijkt. Dit dorp wordt weer ontmanteld straks. Maar misschien heb jij straks nog wel tijd om even mee te helpen om die droom te verwezenlijken. Nou, toch? dat zijn geen verkeerde... Een droom die daar werkelijkheid wordt, vind ik maar al. Maar spreek het je aan? Ik bedoel, dit zijn absoluut. natuurlijk dingen die we heel makkelijk met heren aan een tafel gewoon kunnen zeggen. We willen graag dat de wereld verandert. Ja. En laten we daar blije gezichten bij trekken en mooie woorden aan geven. Ja, en ik ben iemand ook die wel klein begint in de hoop dat het daarna groter wordt. In plaats van groot denkt en dan daar te denken van wat is daar eigenlijk aan de hand. Ja. En dat vind ik wel interessant. Mijn werk is eigenlijk geweest dat ik wel dromen heb, maar altijd heel erg klein met een paar hockeyclubjes beginnen of met andere partijen. Ja. En als je dan ziet dat het gaat lopen, dat het van onderaf dan naar boven komt. Ja. Dat is, vind ik wel de kracht. Dan is de bodem gelegd en dan kan je rustig gaan blijven bouwen. Okay. En ik zie vaak de projecten in de start dat ergens een grote droom is, maar de hele bodem nooit bedacht is. Dan zie ik de droom ook wel weer verdwijnen. Ja. Maar dat heb ik niet het idee dat het hier aan de orde is. Daar gaat het niet om. Maar dat is wel mijn zorg altijd bij heel veel dingen die ik voorbij zie komen. Ja. Ik zie altijd in mijn sport ook, mijn sporten, heel veel mensen dingen roepen. En dan kijk ik later naar en zeg, wat heb je nou eigenlijk bedacht? Wat je daarna zou willen doen. Zo'n event is wel leuk, maar als je daarna niet nagedacht hebt wat je met een event wil bereiken, dan is een event een soort stand-alone dingetje en dat was hem dan. Ja. En dat moet je zien dat wil ik hier ook niet mee bereiken. Dat hierna iedereen denkt van alles moet zo groot zijn, dat hoeft niet, maar voor de Nederlandse sportwereld heb ik gezegd, misschien zijn hier elementen voor andere events hierna die je morgen kan meenemen, zoals de greenhouse, als we over duurzaamheid praten. Maar dat zijn allemaal processen die je maar probeert. Die doe je gewoon. Hè. Die ga je op een gegeven moment zeg je, ga niet meer over nadenken, ik zet ze neer. Ik denk er wel even over na aan de voorkant. En, en ik voel wel of het werkt, maar ik vind het ook helemaal niet erg om mijn bek te vallen. Vind ik ook niet erg. Ton Rapos, dat herken je van Ten Kate? Dat herken je dat je dingen gaat ondernemen omdat, jullie maken onder andere zeg maar die prachtige grasvelden die hier ook liggen. Dat is niet zomaar, maar je denkt ook na over die innovatie. Over... Ja. Nou ja, wat wij doen is enerzijds dat je velden ontwikkelt voor topsport, hè, zoals je dat hier ziet. Maar wat voor ons natuurlijk een hele belangrijke is, een hele interessante is om in de breedte te denken. En wereldwijd te denken. Hè, waarbij je zegt, we gaan Afrika in, we gaan Latijns-Amerika in, we gaan andere werelddelen in. Wat bedoel je daarmee met breed denken dan? Nou ja, je moet oplossingen verzinnen zodat jeugd zo breed mogelijk kan sporten. Hè? Ja. Dat je oppervlak hebt, en daar zijn wij voor, dat doen wij ook, dat is onze expertise. Waarop jeugd kan sporten. Spelbeleving, hè? Daar gaat het eigenlijk om. Of dat hockey of voetbal is, of baseball of tennis of wat dan ook. En daar proberen we oplossingen voor te verzinnen. Ja. Nou, dat doe je. Wij denken dan speltechnisch. Hè? Wat heb je nodig om lekker op te kunnen sporten? Over jeugd, spelbeleving. En hoe ga je dat dan doen? En hoe ga je dat doen? Tegen zo'n minimale kosten. Ja. Omdat het voor een breder publiek toegankelijk wordt. Hè? Want kunstgrastoepassingen zijn op zich duur.
Hoog in kosten, gemiddeld. Nou, je probeert voor, noem eens een voorbeeld, India bijvoorbeeld. Probeer je hockey oplossingen te verzinnen die betaalbaar zijn. Waarbij jeugd op kleine veldjes kan spelen. En ze kan zeggen, nou, ik kan gewoon lekker een sport beleven. Als je die richting kiest van ik wil dat iedereen kan sporten, zeg je, dan moet je er ook rekening houden met de omstandigheden. Ja, daar heb je als maker, als fabrikant in dit geval, heb je er ook mee te maken. Ja. Maar wat nu, dat hele mooie grasveld wat er ligt, het ligt een proefveld in Den Haag, in het centrum. Daar kan je water uittappen. Wat Klopt. is dat dan? Ja, nou, dat is waterzuiver. Dus wat je doet, we vangen daar water op. Hè? Ja. Dus je kunt met water heel veel doen. Ja. En waterzuivering is natuurlijk heel belangrijk. Dus je vangt daar water op. Dat is het principe. Ja. Dat water kun je gebruiken weer terug te brengen op het veld bijvoorbeeld. Om het veld te kunnen besproeien. Hè? Veel velden moeten besproeid worden, kunstgrasvelden. Nou, dat kun je middels grondwater doen of regenwater of gewoon water uit de kraan. Je kunt dat ook opvangen, regenwater, en dat weer recyclen. Dus dat zuiveren, weer gebruiken. Of je kunt het zelfs zuiveren en als drinkwater tot je nemen. En daar zijn we druk mee bezig. Nou hoor je hier ook de droom aan tafel voor 2020. We willen het echt gaan doen. Ja. Waarom spreekt jou dit aan? Want ik heb je gebeld. Je zei ik ga komen aan die tafel. Dat spreek je aan. Ja. Nou kijk, het is een stuk innovatie. Vooruitdenken. Hè? Ja. 2020, wat wil je gaan doen? Wat wil je gaan bereiken in de toekomst? Ja. De dromen zijn er. Wij denken dat we innovatieve oplossingen hebben en oplossingen kunnen ontwikkelen die daar een invulling aan kunnen geven. En daar zijn we van overtuigd. Daar willen we aan meedoen. Daar willen we deel van uitmaken. En het hoeft niet eens te betekenen, Erik, en dat spreekt jou ook altijd aan, daar praten wij vaak over. Je zet wel iets in, maar het kan wel eens een andere richting uitgaan. Je gaat samen iets bedenken, er komt energie los en dan gaat er opeens iets gebeuren. Absoluut. En hoe het precies werkt, ik weet het ook niet. Nee. Maar Tiger Woods, dan even over golfen, die zegt... ik heb heel lang moeten oefenen om een beetje geluk te hebben. En dat gaat natuurlijk ook over ondernemerschap. Zo. En het is niet zo dat je denkt, zo gaat het en zo werkt het. Nee, het is een soort van creatief proces. Flexibiliteit en de wijze waarop je er naar kijkt. En uiteindelijk wel die droom achterna gaat. Ja. Hè? In mijn geval de droom bijvoorbeeld van Sublime FM. Ja. Want ik denk, nou, ik ben gewoon klaar met dat nieuws. De hele tijd die beurskoersen en dit en dat. Weet je wel, en ze sturen me. En ik weet dat ik beïnvloed word. En ik denk, er is behoefte aan meer context. Dat er op een andere manier gekeken wordt. Dat mensen een keer mogen uitpraten bijvoorbeeld. Dat er breder gekeken wordt in de wereld. En zo kijk ik dan naar Sublime. En dat is dan een beetje mijn droom. Maar en uiteindelijk met als doel dat we... een betere sociale omgeving creëren voor elkaar. Ja, dat is wat de excellentie ook zegt. Dat uiteindelijk naar elkaar... Maar iemand moet de droom gaan verwoorden. Iemand moet zeggen, ik ga het doen. Want dan komen de dingen pas op gang. Toch? Absoluut. Toch? Dat is wat jij ook gedaan hebt met Nieuws van de Vooruitgang. Maar je weet niet wat het is. Maar je hebt een idee wat het moet zijn. Weet je wel, en het zijn ook soms wegen die niet voor de hand liggen. Of wel voor de hand liggen en nooit ingevuld zijn. Maar er oeverloos over discussiëren, dat heeft geen zin. Ik las laatst een boek en dat heet Managers and Magic. En dat is uit 1968. En die beschrijft dan clans en rituelen en kijkt dat door in de organisaties. En die zijn nog steeds toepasbaar. Ja. Weet je wel, het is een... Dingen zijn niet af en dingen zijn niet voorbij. Dingen zijn... aan, altijd. Ja, dingen gaan aan en zaken veranderen ook niet zoveel. Weet je wel, er zit ook een... Maar hoe luister jij naar het verhaal? Hoe luister je naar het verhaal van Aruba dan? Nou, fantastisch. En waarom denk ik? Ik kijk het vanuit een... Stel dat ik het vanuit een marketingperspectief bekijk. Dan denk ik... dat is het eerste eiland. Wat zegt 2020, CO2-neutraal. En dat trekt ook bedrijven aan die mee... merkt u dat ook? Is dat zo? Dat op het moment dat je zeg maar een getal noemt 2020... dat er dan meteen bedrijven opstaan? Dat mensen in beweging komen? Ja, en je roept zoals aan deze tafel ook heel duidelijk blijkt vandaag... geestverwanten bij elkaar. Wat heel mooi is, wat ik hier hoor... is eigenlijk zijn het toch verschillende... commerciële instituten en instellingen... die heel duidelijk ook een maatschappelijke doelstelling... binnen het context van hun organisatie toch centraal zetten. En dus wat Erik net noemde... Het begint niet met heel duidelijk van ik wil dat precies. Het begint met een onderbuikgevoel... van het leven is meer dan geld en cijfers. En het leven is, wat betekenen we voor elkaar... en hoe kunnen we daar meer inhoud aan geven. En het welzijn van de mensen.
En ook het duurzaam zijn van dit planeet. Ja. En daaruit ontstaat er dan een beleid en dat trekt anderen aan. Ja, daar begint het. Duurzaam, dat begint ook met het idee dat je weet dat het ook niet meer anders kan. Nee. Het kan ook niet meer anders opgelost worden. Ja. Hè? Ga ik voor de korte termijn het gewin? Hè? Ja. Of kijk ik voor op een langere termijn? En dan zijn we kom je daar er al? niet aan dan... ik denk dat er nog dit enorm veel heel problemen lang, Tom. zijn. Gewoon nuchter. Jullie zijn toch ook een bedrijf van cijfers en uiteindelijk moet je winst draaien. Uiteindelijk, je hebt daar je tijd voor nodig. Maar aan de andere kant is het, en ik kan het alleen maar beamen, wat jij zegt en wat er gevraagd wordt, is dat je zegt, 2020, steekt dat in de lucht, zegt 2020. Dat zet ons aan het denken. Dat zet als bedrijf je direct aan het denken van oké, dan moet je een stap maken. Want dan moet je, wij maken stappen en je maakt vooruitgang, maar de echte grote vooruitgang, die moet nog gemaakt worden. Ja. Als ik technologisch kijk naar innovatie. Wij willen graag, maar wij moeten ook gestimuleerd worden. We moeten ook aangesproken worden op op wat nodig is en wat je moet ook gechallenged worden. Is een droom een stimulans voor een bedrijf om door te pakken? Jazeker. Ja, want dat zijn ook wollige woorden van mensen met glimmen. Begrijp je? Ja. Nee, maar het is zeker een stimulans om door te pakken. Kijk, deze visie ook is voor ons een driver om te zeggen, oké, dan zet je je schouders eronder. Wat kun je dan doen in dit specifieke geval? Hoe grote stappen kun je maken en hoe snel kun je ze maken? Ja. Dus dat challenge ons wel, hè? Ik kan je dat een beetje toelichten. 10 dagen geleden was KLM met hun eerste biofuel vlucht over de Atlantische Oceaan. Hebben ze Aruba gekozen als destination. En dat komt vanwege de droom. KLM die kiest ook voor duurzaamheid en introduceert biofuel in de vluchten. Is dat voor heel logisch om Aruba te kiezen, of niet? Nou, omdat wij die doelstelling hebben en dan creëert een mooie verbinding. En daarmee krijg je ook heel belangrijke partners. Ik noemde net Carbon War Room van Richard Branson en de heer Ockels, die ook altijd die droom had om het planeet te beschermen, ook voor de volgende generaties. Maar ook zo'n Philips. Dat is een paar weken geleden op Aruba geweest. En die hebben ook met ons getekend om Aruba de eerste eiland te maken die geheel omzet van het conventionele verlichting naar LED. Ja. Omdat die droom die spreekt hun aan en zij willen daar deel van zijn. En zij hebben ook de technologie om daar deel van te zijn. Johan, jij bent natuurlijk iemand die dat ook ooit een keer gedaan heeft. Je hebt ook gezegd, een punt in de toekomst, dat is in dit geval dit geworden. Of misschien toen jij aan de hockeywereld begon, wat ik al eerder zei, de helft van de mensen die nu aan het hockey zijn, de clubs, ze hebben een stop erop, een ledenstop erop. Dus jij hebt ook iets geventileerd, jij bent ook iets woorden gaan geven in de toekomst, toen nog. En dat is aan het slagen, dat is aan het lukken. Hoe komt dat, denk jij? Heeft dat te maken met... Ja? Het punt in de toekomst durven zeggen en zeggen we zien het wel? Nou, het heeft te maken dat je luistert naar je leden. Hè. Wij werken met verenigingen. Dus op een gegeven moment dat je een ontwikkeling ingaat, vraag je aan je leden, wat zou jij nou in Groningen nodig hebben? Wat heb je in Zeeland nodig? En als je bijvoorbeeld dat één is groei leden, maar 2 is dat groei betekent ook dat mensen vertrekken. Dus een van de thema's bij ons is, zorg dat mensen, het is een van onze verhaal van 2020, dat een leven lang hockey een thema is waarbij mensen een leven lang niet hoeven te hockeyen, maar wel een leven lang bij het hockey blijven. Dat kunnen zijn door hun gezin daar te laten. Ja. Doordat als ze niet hockeyen het wel leuk vinden op oudere leeftijd op zo'n plek gewoon een soort buurthuis te zijn. Ik ga nu met schaken iets doen deze 2 weken. Niemand begrijpt wat ik aan het doen ben. Maar dat is onder andere bedoeld om mensen die wat ouder zijn of jonge mensen te zeggen, joh, je kan ook gewoon naar die club gaan en dan zet je 10 schaakborden neer. En dan ga je lekker spelen en dan is een lekker kopje koffie. En buiten is allemaal reuring. Maar hoe kijken ze dan tegen je aan? Want jij doet dat. Ja, ze vinden mij een vreemde vogel, maar ze vinden het wel interessant. Want na een tijdje gaan ze erover nadenken. Er zit misschien wel wat in. Ja. En dan gaan er altijd 5, 6 clubs die gaan dat nadoen. En die vertellen het weer aan elkaar. Ja, maar daar even terugblijven. Voor jou is het de normaalste zaak van de wereld dat jij bent zoals je bent. Jij roept die dingen en mensen, je ziet wel. En ze hebben om jou heen een soort... Is er een omgeving ontstaan die zeggen, laat Johan Wakkie maar gaan. Nou, zo erg is dat ook weer niet. Ja, maar, ik denk het wel. Nee, maar er zijn ook gelukkig bedrijven die gelijk tekenen. Ik doe mee, dat vind ik ook wel prettig. Nou, ik denk het wel. Ik denk dat het goed. Maar er moet een soort rationeel ding ook in zitten. Dromen zijn mooi, die heb je nodig om vooruit te komen. Of in ieder geval in beweging te komen. Of om elkaar te raken. Dat zijn we over eens aan deze tafel. Maar dan krijg je de volgende stap. Dromen verwezenlijken. Ze moeten in de wereld, zeg maar, fundament krijgen. Het is leuk om daarover te praten, maar Philips moet een keertje die lampen erin gaan draaien. Schiphol moet een keertje zeggen, we gaan de eerste vlucht op Aruba doen. Hoe pakken we dat aan? Hoe pakt een ondernemers pakken dat aan? Vlieg je zomaar in op een droom van iemand? Moet je toch wel cijfers zien, Erik? Eerlijk. Nou, ik denk dat zoals het nu gepositioneerd is dat een organisatie, dat is een hard iets.
Want die moet professioneel zijn. Ja. En die moet naar buiten toe en die moet alles regelen. Duidelijke lijnen, checks. En dan komt er een ja. responsibility kant aan. En dan tekenen ze een hartje in het midden. En dan zijn ze in één keer een zacht bedrijf. En dat is een imago-kwestie. Ik heb zelf het idee... Wat bedoel je? Nou, weet je kunt het bijna niet meer veroorloven om... als een verspiller door het leven te gaan of niet verder te kijken dan je neus lang is. En dat is natuurlijk de publieke opinie. Ja. Maar het mooiste zou zijn, is dat dat vanuit de organisatie zelf komt. Hè? Dat je zelf denkt, hè, dat niet Aruba... Het is uw, hè, moet ik zeggen, uw droom om daar een duurzaam eiland van te maken. En daarmee creëert het iets. Weet je, en wat er dan gebeurt, is dat die buitenkant is zacht. En het hartje is misschien wel hard. En dat zit van binnen. Ja. En dat is eigenlijk, denk ik, waar het naartoe moet. En of de druk nou komt van buitenaf... of dat het een intrinsieke kwaliteit is die je boven komt drijven... waarvan je denkt, nou weet je wat, ik kan hier ook op een hele goede manier geld mee verdienen. En natuurlijk heb ik een hele professionele kern... Maar ik weet ook dat op de lange duur zal ik het gewoon anders moeten doen. Ja. En dat je meer je zachte kant naar buiten laat zien. Maar mensen die beschouwen dat vaak als te creatief, vreemd, is ook zo. Niet professioneel. Het is ook lastig, Erik. Het is ook lastig, want het is lastig voor een organisatie om daar mee te gaan, te koersen. Want je vraagt ook van een organisatie dat ze dat intrinsiek ook aan gaan maken. Elke werknemer moet... Ja, kijk, en bijvoorbeeld met het nieuws van de vooruitgang. Dan denk je, nieuws van vooruitgang, dat is een nieuws van Sublime. Een deel hebben we gewoon nieuws en een deel is vooruitgangsnieuws. En in no time denken ze, dat is kat uit de boom gered of trekker uit de sloot. Nou, weet je wel, dat soort... Dus we zijn 1,5 jaar in een zoektocht bezig geweest wat zowel in de business-to-business kant acceptabel nieuws is. En voor de mensen acceptabel nieuws. Dat je niet in de softe hoek gaat zitten. Dat het een globale kijk heeft over welke innovaties of sociale innovaties er in de wereld gebeurt. Niet dat je een geitenwolle sokkenfiguur bent, maar dat je gewoon vooruit wilt. En dat je daar ook vooruit durft te komen. Begrijp je deze woorden? Begrijp je wat hier gezegd wordt? Want Erik is daar heel bevlogen in. Die zoekt echt zijn weg daarin en die spreekt het heel veel vaker uit. Ja. Die zoekt zijn woorden. Maar herken je het ook? Is dat intern bij jullie? Wordt er ook zo gesproken? Nou, wij hebben het zo georganiseerd dat we een aantal creatieve mensen bij elkaar gezet hebben. Ja. Die hebben we uit het proces eigenlijk gehaald. Dus die zijn bij elkaar, de creatieve mensen. En die hebben een opdracht om met alternatieve, innovatieve oplossingen te komen. Ja. Duurzaamheid, de toekomst in, waterzuivering... allerlei andere ideeën. En die geven ook de ruimte om met ideeën te komen. Ja. Als je dat niet doet, als je die in je proces van je bedrijf laat, dan kom je er niet. Dan gaat het lang duren, waar je net even aan refereerde. Dan kan het wel eens 10, 15 jaar gaan duren. Dus we hebben een aantal creatieve mensen, soms wel eens een beetje gekke mensen, die met rare ideeën komen. Waarvan we denken, business-wise maakt dat totaal geen sens. Maar daar worden de mooiste ideeën uit. Laat je die ook los, die mensen? Ja. Check je die mensen? Komt het business weer erin. Hè? Dus we checken, we gaan het dan te veel ophangen. Ik wil wel dat het leuk doen, iets oplevert en wel volgende week. En dat het maar bij wijze van spreken niet te veel zou kosten. Aha. Maar voor ons is de creativiteit voor onszelf ook de mensen los te laten. En die gewoon te laten ontwikkelen. En daar komen de mooiste concepten uit voort. Dan praat je over innovatie. En dan praat je over zaken die we echt zelf niet kunnen bedenken. Maar creativiteit, ben je met me eens? Het zijn we waarschijnlijk allemaal mee eens. Is een proces wat je ook los moet laten, moet je vertrouwen. Maar het is ook, ik refereerde net naar het boek van Graham Cleverly. Ja, uit de jaren 60, en dan doen ze een onderzoek en dan zeggen ze van, nou, als je nou een plan hebt en je wilt het gaan maken en je besteedt er een maand tijd aan of je besteedt er een jaar tijd aan. Dat het resultaat hetzelfde is. Het enige wat je doet, is je gaat bij allerlei wizards, zoals de medicijnman, en nu heet dat de financiële man, en de productplanning en de dit en dat. Iedereen laat je er naar kijken en noem maar op. Buiten dat de tijd zo hard gaat dat je daar niet meer de tijd voor hebt, is de uitkomst van het onderzoek dat het evenveel kans op slagen heeft. Ja. Dus je hebt een idee, en je gaat ermee aan de gang, je bent een maand ermee bezig en zegt, oké, we gaan. We zetten die schaakborden neer, maken. En we maken die kantine ook groen. Maar dat zijn de ondernemers hier aan tafel. En we gaan aan de gang. En we kunnen daar met Jan Alleman heel lang over praten. Ja. Maar dat gaat niet de oplossing brengen. Nee, dan kom je in een soort van interventiefuik, zoals het genoemd wordt. Ja. Dat er zoveel beslissingen en belangen... Maar iedereen die het niet wil, maar daar heb je dus... Wat heb je ervoor nodig om dat voor elkaar te krijgen? Dit proces om gang te brengen? Sorry. Extensie. Nee, bijvoorbeeld, even aardig met dat verhaal van dat Westland Greenhouse, wat er ooit ontstaan is.
is omdat wij het Westland zijn, we willen graag meespelen, want niemand kent ons. Ik zei, nou, wat kan je bieden? Nou, het meest gezonde eten wat je wil hebben. Ik zei, kassa, de minister wil graag dat we iets gaan doen met gezonde sportkantines. Ja. Jullie gaan helpen, wij gaan hem neerzetten, doen we tijdens de WK. Kan iedereen langskomen en je krijgt gewoon gezonde eten te proeven. Ja. Ga dan maar tegen die vereniging zeggen hoe je het kan doen. Ja. Nou, dat is de eerste omslag die we gaan maken. Nou, dat hebben we echt, het staat er nu, we hebben er geloof ik 2 of 3 maanden over nagedacht en gedaan. En wie beslist dan op zo'n moment? Nou, het gaat om geld, hè, dus het ministerie doet mee. Hoeveel geld gaat dat? Dit gaat over 2 ton totaal. Ja, maar wie beslist? Nou, uiteindelijk beslis ik dat het hier gaat gebeuren. Precies. Dus ik beslis veel hier volgens mij. Ja. Dat is ook altijd. Een belangrijke adviseur van mij die hier staat, die zegt vaak shoot for the stars and on the moon. Shoot for the stars and on the moon. And on the moon. Ja. Okay. En president Kennedy, ik denk dat het een van de mooiste voorbeelden is van zo'n stip op de horizon zetten. Die heeft in de jaren 62, 63 gezegd van before this decade is over, we'll put a man on the moon. En heeft daarmee ook een doelstelling gemarkeerd voor een hele land en het hele ruimtevaartontwikkeling van de Verenigde Staten. En in 1969 zetten ze die man on the moon. Ja. Want er is een heel duidelijke stip op de horizon gezet. Ja. En ik denk dat er wel leiders moeten zijn die stip zetten, maar tegelijkertijd ook anderen inspireren om daarin te geloven en daaraan mee te werken. Ja, en leiders moeten ook toestaan dat er creatieven om ze heen zijn of mensen die anders denken, vrij denken. En ja, wat ook wel mooi wat je zegt, dat je die maand nodig hebt. Je hebt niet een jaar nodig, maar je moet op een gegeven moment zeggen, en nu gaan we los, nu gaan we het doen. Ja, dat is mooi. Ja. Prachtig. Je weet niet precies waar je uitkomt, hè? Maar dat is ook mooi. Dat weet je met deze tafel ook niet. Volgens mij zijn je weet wel wat je wilt, uiteindelijk. Ja, weet ik ook niet. Dat is natuurlijk hadden we net ook even een kleine discussie over hier in het vorige stuk. Dat als het dan gaat over visie en leiderschap, is dat wat ik zo enorm mis in Nederland, is dat we gewoon zo weinig hebben. En wat bedoel je dan? Weet je, we praten over, we willen discussies over onderwijs bijvoorbeeld. Ja. Dan gaat het over jaarkaarten en alle gedoe eromheen. Ja. En iedereen roept groot onderwijs, maar er is helemaal geen... En nu? Ja. En wat is dan dat? Wat is dat goede onderwijs? Of zeggen we willen het beste worden in sport? Net zoals jij zegt, we willen wereldkampioen worden ergens in. Hè? Of een wereldkampioen, duurzaam eiland en kom internationals... Kom hier. Wat benoem je dan? Ja, en ik mis het benoemen van wat onze speerpunten zijn. En, voorzichtig doen we hier aan tafel doen we een poging daar steeds toe. Daar hebben we goed overleg over. Maar beste heren aan tafel hier. Hier zit een meneer met een droom. Die hebben we uitgenodigd om vandaag, vlak voordat hij morgen naar een plechtigheid gaat, of afscheid nemen van een vriend die ooit iets geraakt heeft in u. Hoe gaan we Aruba helpen? Want die droom ligt hier op tafel. Je kunt niet meer zeggen, we weten hem niet meer. Dat kan niet. Hij is benoemd. Het is een helpen met win-win voor allebei de kanten. Nou ja, bijvoorbeeld, wij hebben een TNO op Aruba nu. Ja. En de TNO die is op Aruba gevestigd omdat ze onze droom delen. Ja. Maar tegelijkertijd de ervaring en de kennis die ze opdoen in het realiseren samen met Aruba van de droom, gaan we exporteren. Daar zijn we al mee bezig. Ja. Naar andere Caribische eilanden. Dus het biedt ook kansen aan andere bedrijven. Jullie kennen elkaar heel al? Mooi, heel mooie sportveldjes. Jullie hebben een sportveld, hè? Daar, wij werken op dit moment op Aruba. Wordt nu een baseballstadion. Ja, volgens mij zijn we een beetje uit de lucht. Klopt dat? Of gaan we nog gewoon door? Zijn we nog gewoon, Erik? Zijn we gewoon ook? Oké, de speakers zijn niet uit. Okay. Maar goed, jullie zijn bezig? We zijn nu op Aruba bezig om een baseballstadion af te maken. Dat is klaarrijk. Volgende dinsdag is het helemaal klaar. Een groot baseballstadion. En daarbij, en dat is wel belangrijk, en daar hadden we het net even over, is het maken van kleine speelvelden bijvoorbeeld. Aruba heeft nu 3 kleine speelvelden. En daar ligt een plan om dat te verbreden. Zodat bepaalde wijken, spel, jeugd, dan kom je hier op spelbeleving terug. Nou, gaan daar ook die mooie velden heen? Die mooie, dat je met water eronder... Want het is hartstikke warm. Dat willen wij graag. Dat willen we heel graag. Okay. En daar hebben we net even over gesproken. Dat zou voor ons fantastisch zijn. Dat willen we graag toepassen. Want wat meneer Eemans ook zegt, die zegt... het is tegelijkertijd, omdat we dit uitspreken en mensen op ons afkomen, zijn we ook een springplank aan het worden voor andere mogelijkheden. Dus schijnbaar gaan we ook kennis die we aan het opdoen zijn, gaan we vermarkten naar andere partijen toe. Zo zien wij dat ook. Hè? Maar daarom is het ook aantrekkelijk dan. Naar Zuid-Amerika, naar Latijns-Amerika is voor ons natuurlijk vanuit Aruba
is een uitstekende showcase, Ja. om het zo maar te noemen. Ja. Hè? Dan praat ik maar even commercieel in dit geval. ja, dat mag. Maar dat is natuurlijk wel de realiteit. Oké. Zijn we hier aan deze tafel nu een soort van verbinding aan het leggen? Klopt dat? Zijn we dat aan het doen? Zeg maar, Oké. we komen. Ja. En Johan Wakkie is klaar ervoor, dus die kan alles gaan doen. Een hele mooie Neem die kast mee. verbinding. Ja. Een hele Oh, dat- mooie verbinding, dat is natuurlijk het Caribbean Sea Jazz Festival. Ik wou ermee gaan Aruba. eindigen. Ik wou ermee gaan eindigen. Wat enige wat Sublime FM... Nou, toevallig kan die 3 en 4 oktober. Dat kan u wel. Ik denk dat we een ticket hebben hier. Heren. Eventjes het Caribbean Sea Jazz Festival. Dat is iets in ieder geval wat in muziek alles verbindt. Ik zal nooit vergeten, Johan, dat jij zei... sport verbroedert, maar misschien muziek nog wel veel meer. Dat is ook voor de reden dat Sublime FM daar is. En misschien is het een mooie mogelijkheid om te zeggen... muziek is er is een festival... er is een gesprek over vooruitgang, over verbinding met elkaar. En misschien moeten we daar eens met meer partijen... met ons voeten in het zand nog eens een keertje dunnetjes over doen. Zullen we dat doen? Gewoon? S'avonds, Nou ja, het is altijd lekker warm daar, hè? ja. Lekker aan het strand, het is op het festival. Ja. En overdag, in de middag, is een goed gesprek, een paar Ja. tafels Ik wil organiseren. wel beginnen, dus dat komt Ja. allemaal goed. Ja, Nee, oké. oké. Hier wordt nog lang over, want ik ga afscheid nemen. Het programma hier zit erop. Ik pak die camera eventjes. Het programma hier zit erop. Dank voor het kijken. Wij zijn nog niet klaar. Ik denk als je dit ziet en je denkt... hey, ik wil me ook verbinden aan die droom van Aruba. Laat het ons in ieder geval eventjes weten. En wie weet kunnen we in verbinding komen met zijn excellentie hier. Ik vond het heel fijn dat jullie aan tafel waren. Dank jullie wel. Dank u vriendelijk. Dank je wel. En ik heb nog een cadeau. Blijf zitten. Ik koop altijd zelf persoonlijke cadeautjes. Hè? Dank u wel. Ik weet heel stiekem, meneer Eeman, dat dit een grote wens is. Oké. Maar ik wil wel graag dat u hem gewoon openmaakt. Oké. Dus gewoon hier, voor de camera's. Ja, maar. Cadeautje moet je openmaken. En scheuren en met veel... Ja, is die goed? Wat is het voor de verzameling? Wat is het? Zeg het maar. Het is een mooie jeep. Het is een mooie jeep voor zijn verzameling. Hoe weet u dat allemaal, hè? Ja. Alsjeblieft. Alleen de kleuren zijn goed. Normaal is het groen. Tom, alsjeblieft, maak open. Misschien kun je daar ook nog allemaal grasveldjes aanleggen. En dan moet ik goed kijken. Even kijken. Mooi. dank u. Het is een oud model. Ja, dat is een oud model. Erik, ja. dankjewel. Johan, Dat is een dankjewel. CG5. En dat is Nederland van bovenuit. Dat is ontzettend leuk. Dan kan je allemaal, leg maar neer. Ook de inspiratie. Dank u wel. Graag gedaan. Dank u wel. Heel leuk dat jullie er was. Dankjewel. Alsjeblieft. Ja, die bent ook. Ik dacht een andere sport gaan richten. En Erik, jij krijgt universele reisgids voor moeilijke landen. Die laat ik thuis. Ja, die hebben we niet nodig op. Hey, dank jullie wel. Bedankt voor jullie aanwezigheid. Fijn dat jullie er Dat is was. onlang. Ja, goed hè? Ja, heel leuk. Dank u wel.